Zo, welkom weer op dag 2 van mijn challenge 30 dagen geen suiker. En we zijn in mijn keuken, want laten we kijken naar die vieze, vieze. Anyway, hier hebben we de inhoud van mijn koelkast. Die heb ik helemaal leeg gegooid, in die zin dat ik sowieso niet al te veel spullen meer heb. En ook dingen heb moeten wegdoen die overdatum zijn, niet gebruikt kunnen worden tijdens deze challenge. Dus ik heb hier wat leftovers. Een biggie pot mayonaise die ik niet kan gebruiken. Ik heb hier wat uien die een rommeltje maakt. Maar goed, deze is leeg en die wordt langzaam gevuld. Hier in de deur hebben we wat boters die bruikbaar zijn. Hier heb ik een rijtje met producten die we niet kunnen gebruiken 30 dagen lang. En hier wat water wat erin staat. Dat is de koelkast. Ik ben druk bezig geweest ook om mijn kastjes in orde te gaan maken. Ik heb hier 2 kasten. Al mijn voorraadspullen heb ik eigenlijk teruggehaald uit mijn voorraadkast. Die ga ik misschien een andere invulling geven. Maar alles staat nu voorlopig weer hier. En kijk de prullenbak. Voor iemand die regelmatig door zijn spullen heen gaat, heb ik toch heel veel dingen moeten wegdoen die over datum zijn. Oké. Maar laten we kijken hier wat ik nog over heb gehouden. Dit is eigenlijk alles wat ik heb. We beginnen met de kruiden. Al mijn kruiden die ik niet mag gebruiken. Vanzelfsprekend suiker. Nou, voor de mensen die niet weten wat ik aan het doen ben. Ik ben momenteel op een challenge. 30 dagen geen suiker. En daarmee heb ik alle producten die suikerhoudend zijn. Letterlijk suiker of suiker in een luxe naam. Heb ik nu gescheiden van mijn voorraadkast. Dus dit moet het zijn. Ja, mijn aromaat zit suiker in. De nasi kruiden, daar zit suiker in. Mijn ketchup, dat is een en al suiker. En hier mijn brinta. De zelfrijzend bakmeel zit suiker in. Paneermeel, maïzena, weet je. De instant gist is ook een suikerproduct. Dus die gaat ook weg. Mijn essences, de gistproducten, de vanillesuiker, poedersuiker, kauwgum en mentos. Dus dat blijft eigenlijk hier. Deze kast gaat ook gewoon niet open. Ik hoef deze kast niet open te maken. Dat is ook de laatste keer dat ik hem nu open maak. En hier hebben we eigenlijk alles wat bruikbaar is nog staan. Je ziet een pindakaas. Ik weet niet wat voor zaden dat zijn. Een kidneybonen die door de keuring heen zijn gekomen. Een kokosmelk. Je ziet een kokosmelk. Kapuzijnen achter. Een sardine. Nou, mais is van zichzelf een natuurlijk product. We gaan het water natuurlijk er niet van drinken. Hier hebben we havermout. Orzo. Melen. Zelfrijzend bakmeel. Tarwemeel. De maïzena zetmeel. In dit geval ga ik deze ook verhuizen. Hier naartoe. We hebben wat erwten. Split erwten, rijst. En dit is eigenlijk de collectie kruiden die over zijn gebleven. We praten dan over kruiden in natuurlijke vorm. Gember, witte peper, kaneel, komijnzaad, paprikapoeder, koriander. Nou, noem het maar op. Dat is allemaal goed. Het is letterlijk gedroogd, gemalen en in een potje gestopt. Hier hebben we Cajun seasoning kruiden waar verrassend geen suiker in zit. De andere die ik heb wel. Zout is mijn mattie en blijft mijn mattie. En nog wat andere droge specerijen hier. Dus dit is de kast waar ik het mee moet gaan doen. Zoals je ziet heb ik genoeg kruiden om creatief mee te zijn. En het gaat ook lukken. En we gaan ook meer kruiden erbij halen. Hier hebben we wat andere kruiden nog. Een garlic powder. De kurkuma is dit. Dit is turmeric. De masala. Die ook nog door de keuring is heen gekomen. Ajinomoto wat ik nooit gebruik soms. En hier heb ik wat kruiden nog van Hello Fresh. Dit is het, mensen. Dit moet het zijn. En een aantal zaken heb ik ook in mijn vriezer eigenlijk verstopt. Mijn ketchups. Wat nog meer?
Nou ja, alles wat in de vriezer zou kunnen. Sausen, mijn helmpeper. Dat zit allemaal in de vriezer, de onderste laden. Dus daar hoef ik ook niet bij. Dat is wat ik nu heb. En along the month zullen we beetje bij beetje een aantal producten erbij gaan scoren. Maar we hebben de suikers weggestopt en uit beeld gehaald. Leuk dat je kijkt en leuk dat je mijn challenge volgt. Bye bye.